Welkom. Er is weer wat gebeurd in Designland. Welkom iedereen bij deze video. Vandaag is er even geen tutorial, want we moeten even iets bespreken. Dit is echt even belangrijk, jongens. Er is een bedrijf die velen van jullie wel kennen en die heeft een nieuwe design tool uitgebracht. En nou zijn er wel eens meer bedrijven die zoiets hebben gedaan, maar dit is wel een bedrijf met potentie, omdat ze al best wel wat goede tools op de markt hebben gebracht voor designers. Het heet InVision, voor de mensen die het niet kennen. Het is een prototyping tool, hetzelfde als Marvel, dat is volgens mij hun grootste concurrent. En je hebt natuurlijk ook prototyping tools in bijvoorbeeld Sketch of Adobe XD. Ik vind die van Adobe XD echt super fijn, omdat die gewoon snel en soepeltjes werkt. Maar nu, dus jongens, kijk dit vandaag. Het heet InVision Studio. Dit is de website, hoe je erop komt. Super groot, super visueel. Laten we gewoon eventjes gaan kijken, want ik wil altijd wel dat we objectief blijven als designers. Natuurlijk mogen we een voorkeur hebben voor een bepaald programma. Zoals jullie weten, ik ben helemaal in love met XD. Maar we kunnen hier wel gewoon naar kijken. Dit is gewoon iets wat we eventjes moeten doen. Marktonderzoek om te kijken. InVision Studio, the world's most powerful screen design tool. Laten we gaan scrollen. En gaan zo over die video aanklikken. C-Studio in Action. Ja, die gaan we zo over aanklikken. Dit soort websites, effe. Het ziet er geweldig mooi uit. Maar het is zeg maar zo weinig informatie op zo heel veel ruimte, vind ik altijd. Maar oké, we gaan even lezen. Het is ook meer een landingspagina. Ik snap het ook wel. Misschien veranderen ze hem later naar een wat simpeler design. Screen design, responsive layout, rapid prototyping. Oké. Advanced animation, daar ben ik benieuwd naar. Shared design systems, weet ik niet wat dat is. En seamless collaboration, dus dat is samenwerking. Hier wel een selling point op Windows en Mac, heeft Sketch niet, Adobe XD wel. Ja, ik ga dit echt wel gewoon vergelijken met die twee jongens, want dat zijn gewoon de twee grootste nu op de markt. Voor de mensen die nog steeds interface ontwerpen, Photoshop. Stop ermee, oké? Gewoon nu en gewoon doe het gewoon nooit meer. Begin gewoon in een ontwerp-design-programma. Photoshop is bedoeld oorspronkelijk ook voor foto's. Oké, we zien hier allemaal hele coole dingen rondvliegen. Advanced motion for more emotion. Ja, leuk. Oké, we gaan nog even scrollen. Responsive by design. Kijk, oh, dat is cool. Ja, kijk, zie je, deze websites zijn ook vaak heel langzaam. Ik heb hier gewoon een redelijk nette MacBook Pro. I mean, hallo. Het is wel gewoon echt langzaam. Of ligt het aan het internet? I don't know. Oh, dit ziet er wel leuk uit. Maar ja, het is wel een simpele UI zoals je meer ziet. Het ziet er heel spectaculair uit, maar we willen natuurlijk wel zien wat voor tools, zoals hier, ze hebben. Dit ziet er cool uit. Ik zie hier solid gradients en radial gradients. Dat is fijn. Kan ik nog verder scrollen? Ja, oh, daar gaat hij weer hoor. Oh, ja. Ik verander de kleurtjes. Dat ziet er wel interessant uit. Collaborative. Oh, met feedback. Heel fijn. Ik hoop dat dat dan ook met klanten samen is. Dat je klant ook gelijk feedback kan geven op bepaalde punten op je ontwerp. Moet je ook niet te veel toelaten hoor. Want anders blijven ze dingen opsturen. Daar word je echt niet blij van. Wat is dit? Nou weer, gaan ze... Oh, ze gaan events doen om het te laten zien. Oké, weet je wat? Laten we gewoon de video gaan bekijken. Oh, ik ben al onderaan. Oké, we gaan naar boven. We gaan de video bekijken. Is gewoon weg. Kijk nou. Wat moet ik nou doen? Hier, video. We gaan op de video klikken. Jongens, let's go. Oké. Ik ga mijn pauze zetten als ik iets interessants zie. Ja, dit ziet er allemaal heel normaal uit. Laten we hem heel even heel veel pauze zetten om überhaupt te kijken wat er gebeurt. Ja, dit is natuurlijk eigenlijk hetzelfde in elk ontwerpprogramma. Links heb je je layers, of je screens, of je artboard. En rechts heb je dat je dingen kan aanpassen. Selection tools bovenin. Uitlijning tools zie ik hier. Of nee, dat zijn mask tools. Waar zijn de uitlijning tools? Misschien komen die zo nog. Oh, die zijn hier zo. Oké, cool. Dat is ook wel wat je nodig hebt hoor, minimaal. Oh, heel fijn. Gradients of drop shadows naar transparantie toe. Met zo'n bolletje. Zit ook in Sketch en XD. Maar dat is gewoon een hele fijne tool. Want dan kun je gewoon echt die gradients echt op perfect maken. Pixel perfect. Kan eigenlijk niet bij een gradient. Maar je snapt wat ik bedoel. Oké. Oh. Dat is...
dat is cool. Let op wat hier gebeurt. Als het echt zo werkt. Kijk dan, moet je zien hoe die hem schaalt. Dus de elementen, want dat is heel vaak bij programma's. Als je zeg maar een hele artboard oprekt, dan gaan alle elementen gaan zeg maar groter worden. Maar icons en zo, die wil je vaak klein houden, die wil je niet groot doen. En fonts ook, die wil je niet de size van veranderen. Dus wat ik hier zag... Wacht even. Dat is wel heel fijn hoor, als dat echt goed werkt. Ik ben dan wel benieuwd hoe je dat je al die layers dan los moet vastzetten, want dat kan bijna niet anders toch? Of zou die alleen de achtergrond pakken? Ik weet het niet. Dit is ook heel fijn. Zit ook een beetje in XD, maar dan... Even kijken hoor. Wat is hier nou anders aan? Volgens mij is dit wel... Het ziet er heel sick uit natuurlijk. En je ziet ook die camera movement die zo meedraait. Maakt het allemaal wat cooler. Maar dit is gewoon een repeat grid tool natuurlijk. Met afbeeldingen erin. Maar wel weer dat die teksten even groot blijven. Dat is wel echt een voordeel. Wat is dit? Wat is dit nou weer? Oh, kijk. Dat is wel handig. Dat je zeg maar knoppen kan zetten. Ja, symbols heet het in XD. Je hebt ook zo'n functie. Dan kun je in één keer zeg maar alle knoppen, de blauw, veranderen naar een ander soort blauw. Als je dan bijvoorbeeld beslist van hey, je hele team gaat in één keer blauw veranderen naar rood. Hoef je zeg maar niet 300 knopjes aan te passen in je ontwerp. Wat is dit? Prototyping, heel fijn. Ziet er cool uit. Oh, dit is wel echt een beetje nagemaakt hoor. Ja, hoe kun je het ook anders maken? Maar het is wel echt precies hetzelfde. Zo'n playknopje, dan komt er zo'n schermpje naar voren. Ik snap het, het is handig. Het is gewoon klikken, oké. Dat is niet heel boeiend. Nu wordt het leuk. Animations. Oeh, dit is cool. Een soort van After Effects keyframes met curves. Dat is cool. Ik ben wel benieuwd hoe snel dat dan gaat werken. Dit is wel heel advanced hoor, voor een app. Komt-ie. Oh, ook de losse elementen. Oeh. Zien jullie wat ik hier bedoel? Hij animeert niet alleen, zeg maar, schermpje 1 naar schermpje 2 met een smooth transition. Maar ook de elementen daarbinnen. Dus eerst gaat het schermpje zo en daarna komt er de tekst zo. Dit is lastig uit te leggen, maar mag wel even één keer kijken. Zie je? Oh, dit is fijn. Oh. Dit is wel echt heel fijn. Je hebt ook Craft, heb je ook. Dat is ook zo'n animation tool. Maar oké. Wat is dit? Oh, dit is gewoon de feedback tool van InVision. Dit is het gedeelte wat volgens mij al bestond. Maar dat is natuurlijk gewoon dat je samen feedback kan geven op een bepaald ontwerp. Copy van CSS, volgens mij. Fijn voor de developers, want die worden helemaal gek van onze gradients en onze drop shadows en onze gekleurde layers die op 50% opacity staan. Als je een codeur bent, dan snap je wat ik bedoel. En als je een designer bent, wees een beetje lief voor je codeurs. Ik doe het vaak zelf ook nog fout. Spijt me jongens. Design the future, of course, met Studio. Ja, dit is leuk jongens. Dit is fijn. Dit is wat we willen. Althans, is dit wat we willen. Oh, hij is nog niet uit. Het komt pas over een maand uit. Dat wist ik nog niet eens. InVision, goed gedaan. Ik ben wel benieuwd of je alle agencies mee gaat krijgen. Freelancers, heb ik nog meer twijfels over, want ik heb gehoord dat de prijs niet goedkoop is. Of niet weinig is. Volgens mij, van wat ik heb gelezen, is het abonnement als je zeg maar... Wacht, ik ga het even opzoeken. Ja, ik heb hem gevonden. Hier zo. De app will be free to InVision users. Maar dat zijn natuurlijk al betaalde users volgens mij. Aside from the free plan, subscription start at €15 of $1 per maand. Voor 3 prototypes. Oké. En daarna, als je dus meer wil dan 3 prototypes, waar je echt gegarandeerd overheen gaat zitten als je een beetje wat projecten doet, dan zit je op €99 per maand. Sketch is €100 per jaar en Adobe XD, los als app, volledig, is €10. Dus dat is ongeveer, met mijn rekenmachine berekend, 10 keer zo duur. Dat is iets om over na te denken als freelancer. Maar al ga je er nou heel veel geld mee besparen, dan is het te overwegen. Ik moet het nog even aankijken. Is het dat de reclamebureaus echt over gaan stappen? Voor de functies die je erbij krijgt, werkt het wel echt heel erg lekker.
zoals het er natuurlijk in het filmpje uitziet. Ik vind het wel heel interessant. Ik wou het met jullie delen. Zoals je ziet, het is dus nog niet uit. Het komt pas over een maand uit. Vonden jullie het erg dat ik hier even over praat in plaats van een tutorial? Volgens mij, de vorige keer werd het wel leuk gevonden dat we ook eens een keer even wat anders bespreken. Laat het even weten. Wat denk jij? Gaat dit XD of Sketch wegvegen van de aardbodem? InVision is al wel een partij in de design community. Het is niet een nieuweling, want ze hebben dus al een goede prototyping en feedback tool. Wat denken jullie, jongens? Laat het me weten hier in de reacties. En dan zie ik jullie weer heel snel. Doei!